gaan nu alvast in dat hotel, gaan we slapen en dan morgenochtend vertrekken we dus vroeg. En het is maar 1,5 uur rijden, dus we zijn zo in Brussel. We zijn in een heel erg mooi hotel. Het duurde heel erg lang, want we waren eerst in een wijk en het was ontzettend onrustig. En toeteren en mensen boos en het was lastig om een parkeerplek te vinden. En we dachten echt, oh, in wat voor hotel komen we? Maar het is echt een heel erg netjes hotel. De kamer van mijn ouders, dat is heel grappig, maar die zitten hier dus naast. Mam, we gaan eens in je eigen kamer. Hallo! Nou, dit is dus onze kamer. Het is gewoon best wel basic en simpel, maar een lekker bed, best wel groot. En ik vind het wel keurig en netjes uitzien nog. En heel erg leuk. We hebben een bad! Hoe lekker is dat? Dat vind ik echt heel lekker. Ik heb trouwens al mijn kleding aan voor in het vliegveld, of op het vliegtuig. Lekker gewoon een trui en een tragging, een oude tragging met nog een panty eronder. Ik vind het gewoon makkelijk dat ik even wat lekkere warme kleren aan heb. Dus ik heb het alvast aan, want de rest is ook allemaal ingepakt. Nou, ik weet het wel. Schiphol is helemaal versierd. In een helemaal kerstsfeer. Zo ontzettend gezellig. Echt heel erg leuk. Gratis kranten in het vliegtuig. Bingo! We zijn gisteravond tot heel erg laat doorgegaan met werken. Echt heel erg lang voor de vlog. En daardoor hebben we maar 1,5 uur geslapen. En vanochtend zijn we dus met de trein vanuit Brussel naar Schiphol gegaan. En daar heb ik nog wel heel even geslapen. Maar ik ben zo moe. Ik ben heel erg blij, want we hebben hier kussentjes en dekentjes en zo. Het grappige is, dat kan veel meer. Misschien wel. Ik weet niet dat je het kan zien, maar het zijn allemaal genezen. Het voelt echt alsof ik er al ben. Ik moet er echt heel erg aan wennen. Heel erg kort vloggen, want we zijn zo moe. Hans ligt al helemaal dood op bed. Dit is onze kamer waar we verblijven. En we hebben net onze koffers hier neergezet en zo. We hadden heel veel vertraging. Er was iets met het vliegtuig mis. En ik ben ook echt ontzettend moe. Kun je misschien wel aan me zien. Je waant je echt meteen in Afrikaanse sferen. Gewoon dringen. Mensen dringen voor. En bij die, dan heb je zo'n band met koffers zoals in Nederland. Maar dat is hier helemaal anders georganiseerd. Want er staan nergens hekken. Iedereen duwt en drinkt en trekt. En we moesten nou 1,5 uur wachten voordat we onze koffer hadden. Dan nog 1,5 uur bij de ene balie. Nou, zo ging het maar door. En nu is het uiteindelijk, 12 uur. En dan hebben we ook nog eens een uur tijdsverschil. Dus eigenlijk is het al 1 uur. En dan zijn we net op onze hotelkamer aangekomen. En het is heel gek. Ik kan me nog niet voorstellen dat we echt in Ghana zijn. Dit vliegtuig. Oh, dat alleen maar Ghanese. Die maken herrie. Dus ik ben heel erg toe in slaap. Welcome to Africa. Er komt gewoon helemaal niks uit. En dat betekent dus ook dat ik niet kan douchen en zo. De wc is wel helemaal een probleem. Maar daar hebben ze iets op bedacht. Namelijk, dit is regenwater. En je pakt een emmertje met water. Zo. En dit gooi je in de wc. En dan kun je het toch nog doorspoelen. Het is wel heel erg wennen. Ik ben blij dat we weer elektriciteit hebben. Sinds gisteren weer elektriciteit. Dat scheelt wel echt heel erg. We hebben vandaag een beetje onze kamer zo opgeruimd. Nu kun je ook de kamer wat beter zien nu het met daglicht is. We gaan zo lekker naar het strand. We hebben hier alles al ingepakt en zo. Het is heel erg warm. Ik heb al 7 muggenbulten binnen een dag dus. Dat is echt best wel veel. En ik ben echt als de doos dat er 1 mug tussen zit die malaria heeft. We gaan nu lekker naar het strand. Ben je er klaar voor? We gaan nu ook echt naar het strand. En ik heb er zo zin in. Kijk, dat is dus echt normaal, dat ik eerst gedacht. Maar rijdt het gewoon op het midden van de weg rijdt, in het link. Ja, het is echt heel erg bizar, hoor. Dat gewoon overal getoeterd met elkaar. En de ene keer is het mooi zeggen, maar de andere keer kan het ook gewoon zijn dat ze boos zijn. Ik ben ook blij dat ik hier niet hoef te rijden, echt. Al deze vrouwen komen langs in de file om spullen te verkopen aan de mensen. En het lukt me meestal nog ook. Het is echt verbazingwekkend, want ik zou niet zo snel iets van een verkoper op straat iets kopen. Thank you very much. 10 sadie, yes? Thank you. Bye. Bye. Oh, het is hier zo mooi. Ik zie al die palmbomen. Het is net een resort waar we op komen. Kijk dan hoe mooi het hier is. Het is echt bizar. Stop hier over de put.
en daar staat mijn Beach Boy al. Doe eens zo! Ja, precies. Het is zo lekker! Kijk dan die zee! Zo genieten, echt. Oh, ik wou dat ik echt gewoon een stukje kon overbrengen naar jullie. Golf is zo sterk. En ook, mensen, het zijn allemaal van die hutjes die je daar ziet. Weet je niet? Want mensen hebben dus geen handdoek, zoals wij. Het zorgt ervoor dat het hier omheen helemaal rustig is. Ik weet niet wat het is, maar ik vind op de een of andere manier van die kleine Afrikaan zo schattig. Ik vind dat een klein meisje, lief meisje, is. Klein, lief, schattig. Oh, ik vind het zo cute om op te eten. Nam, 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 nam. We dachten heel veel kip te bestellen, maar dit is het enige wat we krijgen. Het is echt zielig geworden. Oh, eet of al niet? Ja. Oh. Ja. Oh, is dat lekker? Mm, het is super lekker. We gaan nu hier een hapje proberen. Is dat meat? Wat is het nou? Hoe heet het nou? Meat pie. Ik vind echt nergens aan smaken, maar... Doe maar nog maar het begin. We gaan s'avonds in de stad en dan gaan we even een plekje zoeken om lekker te eten. We wilden echt naar de stad, echt de binnenstad van Accra worden gebracht. Maar ja, ik vind het er nog steeds niet heel erg stad uitzien. Maar waarschijnlijk van Ghanese begrippen is het echt heel erg stad. Ik moet hier echt nog steeds aan wennen, maar dit kan gewoon. Het is een hele type gat midden in het voetpad. Hier, nog zo eentje. Dit is midden in het pad. Zit. Er is ook niet echt plek voor ons om echt te lopen. Nu kunnen we hier toevallig lang. We hebben eventjes KFC gehaald, omdat we nog niet echt ons weg hebben gevonden hier. En ook nog niet zo goed weten wat we moeten kopen. Zal ik maar even opgelaten. Je krijgt er gewoon een bord bij, hè? Hoe vet is dat? Hey, niet zo heel veel vriendjes. Nee, dat voel ik ook. Ik dacht misschien kunnen we wel bijbestellen, maar dit moet ook helemaal op. Wil je ketchup of niet? Nee. Ja. Ik ben heel erg benieuwd hiernaar. Wat is dit? Geen idee, echt niet. En tussendoor, deze ziet dus een bruiloft in de KFC. Dat kan ik bijzonder. Dat wij ook moeten doen. Kijk dan. Oh, het zit echt zo vol. Er is zoveel eten. Wij dachten gewoon, we bestellen een bucket en dat zal het wel goed zijn. We dachten gewoon, oh allemaal leuk, oh misschien een stukje sfeer of kip. Maar het is, oh, het is echt zoveel. Hoe denk je dat hij zo slank wordt? Oh, ik kan echt niet meer. Ik vind het zo zonde om dit weg te gooien. Ik hou helemaal niet van eten weggooien, maar... Nou goed, we weten het voor de volgende keer. Ik heb ook helemaal niet zo genoten van het eten, omdat het gewoon zo vet is, niet lekker. En ook in het vliegtuig gisteren hebben we ook altijd wel vet gegeten. Ik ben echt best wel bruin geworden, maar je ziet het niet op de camera, je lijkt me gewoon nog wit, maar... En één? Ben ik bruin geworden?